Welkom bij de Wie is de Mol Flits van aflevering 5. Ik heb weer gezocht naar alle hints en theorieën naar de mol. Heb jij nou nog wat leuks gezien? Stuur het naar me op via Instagram. En de leukste inzendingen behandelen we tijdens onze podcast die aanstaande woensdag online komt. Zometeen een erg sterke hint naar Rosario op de piñata's. En verklapt Kees hier zijn rol als mol? Aflevering 5 begint met 8 kandidaten. Ja, erg leuk voor Babs, maar voor ons als moloten heel erg moeilijk. Het element dat er een kandidaat terug kon komen vond ik erg leuk bedacht. Het is een keer wat anders, maar het is ook best wel oneerlijk. Babs heeft best wel veel voorkennis en dat zegt ze zelf ook. Ik heb wel informatie die de groep niet heeft. Ook over wat Justin en Jip mij hebben verteld. Ja, die heeft dus gewoon lekker gepraat met haar medeafvallers. Ze weet gewoon te veel, dus ze moet wel erg slecht zijn in het spelletje om niet in de finale te komen, zou je zeggen. Dit alles is ook al een keer eerder gebeurd bij Paul Rabbering in seizoen 7. Hij was teruggekocht bij een veilingopdracht en won, mede door zijn voorkennis, de finale. Maar goed, Babs ging, als we de montage moeten geloven, wel gedeeltelijk in haar test op Jeroen. Dus misschien valt het wel mee met die voorkennis. Opdracht 1, op elkaar rekenen. De groep moest duo's vormen. En over voorkennis gesproken, het viel me op dat Babs eigenlijk meteen naar Sor keek toen ze groepjes mochten maken. Met één blik kun je zo toch nog best wel wat verraden over je verdenkingen. Fons en Jeroen tellen de vlaggetjes en de rest gaat bordjes zoeken. Een erg moeilijke opdracht, met of zonder mol. Er hoeft eigenlijk maar één bordje gemist te worden en de hele opdracht is verpest. Kees is in ieder geval heel erg duidelijk over zijn rol tijdens deze opdracht. Kees? Sorry, loop je ook steeds te mollen, hè? Ja, je loopt te mollen. Ja, wat moller te komen. Is dit een mol die zijn rol opbiecht? Maar goed, Anna viel ook nog op. Die roept 565 euro. Nou, volgens mij is er nog nooit een opdracht geweest waar je zo weinig kon verdienen. Nee, dat moest 2008 euro zijn. En toevallig over 2008 gesproken. De mol van dat jaar keerde terug in de tweede opdracht. Dennis Wening, een grote verrassing. En een mooi eerbetoon aan een van de beste mollen die we ooit hebben gehad. Als je dat seizoen 2008 nog niet hebt gezien, check het zeker eventjes. Een aantal dingen vielen deze opdracht op. Bijvoorbeeld Rian. Want even, Rian, wat ben je nou aan het doen? Wat gebeurt hier? Zit je nou op 4 piñata's tegelijk te slaan? En aan het einde van de opdracht, als bekend is dat er 1750 euro uit de pot gaat, dan doe je dit. 1750 euro uit de pot. Rian, wat is dit nou voor blik? Ik bedoel, ik weet dat je een actrice bent, maar waarom kijk je nou zo gek? Ik ben benieuwd wat jij denkt over deze blik. Moeten we er iets achter zoeken? Laat het vooral eventjes weten. Dan hebben we Fons, die roept dat hij niets in zijn piñata heeft zitten. Maar ja, er ligt toch wel degelijk een minbiljet. Maar een van de grootste hints deze opdracht, die moeten we zoeken in de richting van Rosario. Hij wordt op een gegeven moment gebeld en hij moet op zoek naar een synoniem voor vogelverschrikker. Ik moest het even googlen, maar dat blijkt een molik te zijn. Molik, mol-ik. Een heel erg sterke hint naar Rosario. En voor wie nog even in de Rosario-tunnel wil blijven. Op de vloer bij Dennis Wening lagen alleen maar briefjes van 5. En wie zien we als 5e in de leader? Jawel, Rosario. Opdracht nummer 3, afwegen. En daar is eigenlijk maar één grote vraag. Wist de mol waar de min 3000 euro lag? Het makkelijkste antwoord is natuurlijk ja, want de mol weet zogenaamd alles. Maar ik vroeg me af, zou dat wel eerlijk zijn naar de kandidaten? Instant 3000 euro uit de pot is echt ontzettend veel, zeker als de kans 100% is dat dat gebeurt. Vind ik wel heel erg makkelijk mollen als dat echt zo is. Wel verdacht is dat Rosario heel erg benadrukt dat het min geld op het tafeltje lag met zijn favoriete kleur, paars. Kan natuurlijk een hint zijn naar zijn voorkennis. Eén iemand kon ik in ieder geval wel afstrepen naar deze opdracht, dat is Tooske. Zij was wel echt gigantisch blij met haar 3 jokers. En aangezien Tooske geen actrice is, geloof ik dit wel dat ze echt zo blij was met wat ze had verdiend. Dan waren er nog een aantal theorieën die rondgingen wat betreft de eliminaties. Zo zat Rian altijd op dezelfde kleur stoel als de afvaller. Nou, dat is niet meer zo, dus die theorie kan de prullenbak in. Maar er was er nog eentje, namelijk dat Kees altijd achter, of in dit geval naast, de afvaller zit. Het is zelfs zo dat Kees steeds de eerste is die de afvaller aanraakt nadat deze een rood scherm heeft gekregen. Is dit dan een soort Judaskus? Het symbool van verraad? Kees, we houden je in de gaten.
Dan de statistieken, die zijn als volgt. Bovenaan staat Kees met 25%, Anna staat daarna op 20% en helemaal onderaan, ja, het zal niemand verbazen, Babs krijgt toch nog 1% van de stemmen van mensen die denken dat zij de mol is, wat ze niet is. Goed, dan de meest nutteloze hint van de week en die gaat dit keer over Dennis Wening. Dennis staat namelijk bekend om zijn vele tatoeages, maar deze is wel erg opvallend, een tattoo van sterren. En wiens werk is het om te praten over sterren? Ja, dat is Tooske. Kijk, zelfs het logo van Shownews is een ster. Het kan niet anders. Tooske is de mol. Heb jij nou nog een leuke hint gezien of wil je gewoon wat kwijt over de aflevering? Stuur het allemaal naar me op via Instagram. En de leukste inzendingen behandelen we in onze podcast die we woensdag gaan maken. Hij is te luisteren via telegraaf.nl, YouTube, je favoriete podcast app, kan allemaal. Mocht ik je daar niet zien, dan hoop ik je zondag weer te zien bij een nieuwe flits. Hoi!